De vernijde N358 bij Srusterveen komt mogelijk net in Friesland te lezen, maar in Greenslaan. Dat die juist blikken op een informatie hoe de Nijdijk tussen de Aaszoon en Boetenpost. Het is nevens deputaire Sietske Poepjes een van de opties die de op tafel leidt. De proteïnwenners van Srusterveen bent ervoor. Boeren die tot natuurbeheer doggen, krijgen daarna alleen nog geld dat ze ontsletten binnen bij een agrarische natuurvereniging. Dat wil het Riek. Friesland heeft 33 van die verenigings. Nevens koepelorganisatie Boer en Natuur budget dat voor zijn leden minder administratieve drokte. De actie onder de lezers van het Fries Dagblad heeft nog nota €284.000 opsmieten. De krant is intussen niet maar een landelijke actie begonnen. Op een site van het FD roepen bekende Nederlanders zoals jonger Frans Bauer en schreeuwer Geert Mak op om de kranten te redden. Het is vannacht vrij helder en het wordt 8 graden. Morgen is nog een soort zinnen, maar dan neemt de bewolking daar. Het wordt een graad als 18 en er staat een vrij krachtige, natte eerste wind.